Vanaf de Meren in Gulpen is dit de grote Gulpener Vastelavondsfinale van 2014. En hier in Gulpen is het gezellig! En niet alleen in Gulpen, maar in gans Limburg. Want gans Limburg zit voor de televisie te kijken. Hier in Limburg is het goud. En het gewoon voor bewijzen. 2 jongens uit Montfort die hand in de LVK-finale een geweldig nummer gezongen. Dat ze samen met de Spaskapel, de Roeppoepers op Beek, hand gemak. En dat gaan ze hij voor ons zingen. Hier in Limburg is het goud. La Bamba! Ja, vooral ik een anders metgenomen als de Roeppoepers. Maar hopelijk bevel dit u ook. Dan gaan we. Hier in Limburg is het goed. Ja. Nou. Ja, voor ons schoenkelen! De kapel die trekt door de stront, de confetti die dans op de mond. Diepe vlaggen, wat schoon, die schoenkelen wit. Heel Limburg stand op, laat zien wie het zit. Hey! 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 Hier in Limburg is het goed! Hey! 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 In de diep van veren op de hoed, zijn verkoot gemuts, gewoon lekker uit de boot. In de diep van veren op de hoed, geeft de patch weer op, staat alles op de kop. Is de vaste loving dood, lopen vele spas weer achterna. Hier in Limburg is het goed. Hier in Limburg is het goed. Winkels, boekeriers, bloed zijn we echt niet te verslaan. Als we samen we gaan. Hier in Limburg is het goed. Eerste zit ons in het bloed. En die leert ze alles kind. Dit is de spas die ons verbindt. En die leert ze alles kind. Dit is de spas die ons verbindt. Ja! Hey! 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 Hier in Limburg is het goed! Hey! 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 In de diep van alles is egal. Geven veel de loon weer aan ons kinderdoel. In de diep van alles is egal. Jonkelt groot en klein, hybride klank meteen. Jong geleerd is uitgedaan. Vliegt dat meisje door als opa God. Hier in Limburg is het goed. Hier in Limburg is het goed. Winkels, boekeriers, bloed zijn we echt niet te verslaan. Als we samen we gaan. Hier in Limburg is het goed. Eerste zit ons in het bloed. En die leert ze alles kind. Christus pas die ons verbindt. En die leert ze alles kind. Christus pas die ons verbindt. Het ganse jaar heb toen al plezier gezocht. Het is niet te gelijven, nu lig je op de straat. Raap het op en gooi het in de loop. Er is vereniging genoeg. Ja, la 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 la. Ja. Hier in Limburg is het goed. Met ons boekeriers bloed zijn we echt niet te verslaan. Als we samen we gaan. Hier in Limburg is het goed. De eerste zit ons in het bloed. En die leert ze
ons gewinst. En hier is alles eens. Het is de sport die ons verbindt. Het is de sport die ons verbindt. Hier in Limburg is het goed. Dankjewel. Ja, hij in Limburg is het hartstikke goed. En in Gulpen natuurlijk ook. Blijf er nog even bij ons, want er gaat natuurlijk niet met één leedje voet. Maar kijk eens wat wij gaan staan, Angelina. Vooral wanneer jullie gaan staan, hè. Vooral hebben wij de jeugdcarnavalsvereniging, de Gare Kiekerkes, met jeugdprins Milan de Eerste, hofnar Quinn en president Darren. En hij steekt ook nog Darren, een... oké. Hij En steekt vooral ook de nog nog een gaat. ganz klein meisje. Oh, Een ja. klein meisje hij gezien. Wie heet toe? Sarah. Zara. Het is 6 jaar, dames en heren. En afgelopen vrijdag was het op de televisie. En dat was bij het programma Everybody Dance Now. Nou, ik zou zeggen, verdient wel een applausje, Zara, of niet? Frans gezien, het masker is binnengebracht. 2 prachtige steltlopers had dat gedaan. Dag allen bedankt. En dat masker, nee, dat gaat voor nu nog niet te loggen laten. Nee, Dat die nog moeten pas ze straks. bewaren. Want die dat nu metneemt naar achter, dan zien we dat straks weer terug. Geef een applaus, de Gare Kiekerkes. Daarop. Weet je wat we doen? We laten ze nog even heen. Kom eens even terug. Je hoeft nog niet even weg. Want we kennen dit groot vastelavondsfeest van 2014 alleen goed openen met het Limburgs volkslied. En dat gaan we weer niet alleen zingen. Ze gaan met ons Gaan ze metzingen. metzingen? Dat Maar is jij leuk. gaat allemaal met ons metzingen. Het Limburgs volkslied. Het ganse play. Daar gaan we voor. Waar in bronsgroen eikenhout nachtegaaltje zingt. Over het Malse korenveld lied des leeuweriks klinkt. Waar de hoon des herders schuilt langs der beekjes boord. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Daar is mijn vaderland, Limburgs dierbaar oord. Nou, dat klonk toch heel mooi. Dan maakt er nu aan langzaam de bühne afgehoord, want Kom dan maar gaat met me. 4 weer met het programma. Dankjewel, Gare Kiekertjes. En Kom geef maar dan met. toch nog maar een applaus met. Zo. De kop is eraf. Even gewoon bier. Ik had al dat gezegd. La Bamba steekt hij natuurlijk nog immer op de bühne als het goed is. In ieder geval achteraan. Perfect. Want we laten ze niet zomaar gaan. We willen nog een liedje van ze huren. En wat voor een liedje? Ik huur niks. Tuurlijk. Leef Limburg, leef. Winnaar van 2013 van het LVK. Hij zijn ze nog in een keer. La Bamba. Laat ik huren. Leef Limburg, leef. Die in Noord-Burgondisch wijntje in de bronsgroen eikenhout. Is 7 jaar en 4 en is al lang bekroond met goud. Het is voor ons het allerhoogste waar de keur op deze tijd. Het hetje was te loven. En dat is ons alles weg. Gulpen, laat ik huren. Leef, leef, Limburg, leef. Ieder kast maar op en alle pakjes goed. Leef, leef, Limburg, leef. Hoe de wagen staat en ook de prinsen goed. Leef, leef, Limburg, leef. Los de hond op haar weer de wereld in. Hier ik niet alleen, hier met de Rijn, hier met de Rijn.
Gulpen, laat ik heren! Dank je! Lef Limburg, lef. Confetti en serpentines vliegen 3 dagen door de lucht. Dat mengt zich met muziek, daarvan hebben we weer genoeg. Ook dan die een shirtje gekkigheid en een flinke handvol spas. Een klodderbondje kleuren, een portie joeks en snap ik vast. Gulpen, snap ik vast. Lef, lef, Limburg, lef, iedere kast maar op en alle bekjes vroeg. Lef, lef, Limburg, lef, hoe de wagen staat en op de grenzen goed. Lef, lef, Limburg, lef, los de hoen, papa weer de wereld in. Hier met Nederlijn, hier met Eberijn, hier met Overijn, hier met groot en klein, hier met Neverijn, hier met Achterijn. Lef, lef, Limburg, lef, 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 Limburg, lef. Onze nachtegaal bloedt van een spas, onze leeuw die zingt vol lucht. Zelfs die twee lauwen uit de pas, laten samen op die toer. Gulpen, die handjes! Met finale! Lef, lef, Limburg, lef, iedere kast maar op en alle bekjes vroeg. Lef, lef, Limburg, lef, hoe de wagen staat en op de prinsen goed. Lef, lef, Limburg, lef, los de hoen, papa weer de wereld in. Hier met Nederlijn, hier met Eberijn, hier met Overijn, hier met groot en klein, hier met Neverijn, hier met Achterijn. Lef, lef, Limburg, lef, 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 Limburg, lef. Schöne Wasserloven, de Wallabamba! Dankjewel. Fantastisch jongens. Harold en Ron, hartstikke bedankt. Wat gaan we nog allemaal doen? Oh, een hele hoop, Rob. We hebben namelijk ook nog de nieuwe vastelavondsvierder van het jaar. Gewoon van de goed roepen. En ja, een spannende afvalrace. En tegen 12 uur, dan moeten we de Zuidduskes helaas uitholen. Want dan is de vastelavond 2014 helaas over. Maar... Dat is jammer. Maar, zag ze... Wat gaan we nu nog doen? Want Dat een is mooie toch nog artiest. niet zoiets, hè? We kregen een heel schoon artiestenprogramma. Dat dacht ik. Oh? Met heel veel artiesten echt tot het laatste toe. Met grote namen. En ja, daar kent ze alle nu al natuurlijk. Big Benny, Erwin, wat dan voor nog, Beppie en zo. Dames en heren, maar nu gaan we beginnen met een hele leuke artiest. Daar weet zo alles van. Die komt uit Geleen. Toch? Die komt uit Geleen en die is lang niet meer bij het LVK geweest. Had wel in 1985 dat LVK gewonnen. Maar is nu dus, hij truc met een liedje dat in de halve finale had gestangen. En dat liedje dat heet Vonkelen bij het Schonkelen. Hij is Jan Ridderbeeks. Ja, Schonkelen! Ik zocht dich daar door zitten op die allereerste rie. Du schonkeldes van links naar rechts, och jong, wat gingste blie. Die ogen en de blije lach, die deed je het met mij. En voordat ik het zelf wist, word ik verliefd op dich. Ze fonkelen, schonkelen en stralen wie sterren in de nacht. Ze fonkelen, schonkelen en hebben ons twee bijeengebracht. Die ogen brachten mij in het schat van de wies. Ik voel mich zeer de eerste dag in het paradies.
te beschrijven wat die ogen met me doen. En zeker als verbalt ze gaan, dan funkelen ze schoon. Die kijkers van de blije lach zit ik zo gebiedig. En altijd tijd ben ik dus al verliefd op dich. Ja, ga voor je. Ze funkelen, wie tjonkelen en stralen wie sterren in de nacht. Ze funkelen, wie tjonkelen en hebben ons twee bijeengebracht. Die ogen brachten mich ineens ganz van de wies. Ik voel niks de eerste dag in het paradies. Ze funkelen, wie tjonkelen, du bless mine harten dicht. Ik geniet van die schoon ogen en die lief gezicht. Ik geniet, daarom jonkel ik nog eens met dich. Ze funkelen, wie tjonkelen en stralen wie sterren in de nacht. Ze funkelen, wie tjonkelen en hebben ons twee bijeengebracht. Die ogen brachten mich ineens ganz van de wies. Ik voel mich zeer de eerste dag in het paradies. Ze funkelen, wie tjonkelen, du bless mine harten dicht. Ze funkelen, wie tjonkelen, du bless mine harten dicht. Ja, dankjewel. Ja, heerlijk om het plein zo te zien schonkelen en te bewegen. Ja. Dankjewel. Wat een gevonkelen. Jan Ridderbeeks, bedankt. Maar Applausje. we gaan nu even niet gaat rustig doen. We gaan even Rami-Demi doen. Ze komen uit de buurt. Ze stonden al 15 jaar samen op die planken. Dan heb ik het over Limbo Express. Ja, dankjewel. Hey, hop. We gaan eens even met z'n allen blazen. Ons in de fanfare hebben we altijd heel veel spaß. En zeker na het proeven holen we alles uit de kast. Want daarvan kiest het toch verdoucht, dat treuter op die doet. Maar hebben we onze doucheles, holen we ze nog eens uit. Zo blief weer op de been, en het huurste iedereen. Kijk die het lozen, daarvan kriegen ze nog altijd niet genoeg. Kijk die het lozen, daarvan hebben ze nog altijd volop nog. Kijk die het lozen, en ze hebben iedere keer wel zin erin. Kijk die het lozen, als ze blozen, ja dan houden ze wat in. Vergunt ook wel een stappen en drinken door dan bier. Want voor een glaasje water kon ik niet door het café. En straks dan op de terugweg in alcoholcontrole. De vrouw is bok, dus dat zit goed. Weer had de grootste lol. Zo blief weer op de been en zuurste iedereen. Kijk die het blozen, daarvan kriegen ze nog altijd niet genoeg. Kijk die het blozen, daarvan hebben ze nog altijd volop nog. Kijk die het blozen, en ze hebben iedere keer wel zin erin. Kijk die het blozen, als ze blozen, ja dan houden ze wat bin. Oh, honger. Soms hebben we ook honger, ja ook dat kunt wel een stuur. Er ligt niks in de diepvries, dus dan eer vergoeden de deur. Maar ja, dan zullen we gulzig en wachten niet op germ. Verbrand weer ons gehemelte, want de frieten zijn te warm. Zo blief weer op de been en dan zingste iedereen. Kijk die het blozen.
iedere keer weer zin erin. Ik die je blazen, als ze blazen, ja dan houden ze wat in. En nu allemaal! 1, 2, 3. Ik die je blazen, daarom kriegen ze nog altijd niet genoeg. Hey, hey! Ik die je blazen, daarom hebben ze nog altijd volop loop. Hey, hey! Ik die je blazen, en ze hebben iedere keer wat zin erin. Hotje! Ik die je blazen, als ze blazen, ja dan houden ze op in. Hey! Hey! Dankjewel! En nu, op deze laatste Vastelavondsdag, nog één keer de aubade aan al die schoon prinsessen van de Limburgse vastelavond. En we hebben één metgenomen. Weliswaar een oud prinses, maar dat maakt niet zo uit. Kijk eens wie schoon ze is. Nu, schonkelen voor al die prinsessen van de Limburgse vastelavond. De Prinsessenwals. En we gaan van links. Hey, ho, hey, ho, hop, hey. Wauw. Kijk, daar gaat de prinses, schweigt hoorgeressen de rest. Ik ben blij als ik haar zie, du kennst de reden min. Sie is het middelpunt, heel iedereen is fun. Wat ziet ze prachtig goed, ze straalt van binnen uit. Kijk ze stralen. De druim die komt nu uit, want gans van binnen uit. Sleet haar hart voor carnaval, sie steht haar manneke wal. Wie een hoort geel groene roos, alle vrouwen zijn jaloers. Jazeker. Kijk wie ze daar nu steekt, wat zo kleed niet met dichteert. En dan gaan we links, rechts, links. Kijk, daar gaat de prinses, schweigt hoorgeressen de rest. Ben blij als ik haar zie, nu kennst de reden heen. Sie is het middelpunt, heel iedereen is fun. Wat ziet ze prachtig goed, ze straalt van binnen uit. Oh, heerlijk. Prinses Whoopit in zit, trekt iedereen met zich met. Rukt iedereen ten dans, en hou nog nooit zoveel chance. Oh la la. Toch had ze gingen er, maar waardig en met flair. Kijk wie ze daar nu steekt, wat zo kleed niet met dichteert. Oh la la, wat is hier? Op de prinsessen. Kijk, daar gaat de prinses, schweigt hoorgeressen de rest. Ik ben blij als ik haar zie, du kennst de reden heen. Sie is het middelpunt, heel iedereen is fun. Wat ziet ze prachtig goed, ze straalt van binnen uit. En nog één keer samen. Kijk, daar gaat de prinses, Nog één de prinses. schweigt hoorgeressen de rest. Ze zweeft. Ben blij als ik haar zie, Echt hoor. du kennst de reden heen. In het middelpunt. Sie is het middelpunt, En iedereen is punt. heel iedereen is fun. Wat ziet ze prachtig goed. Wat ziet ze prachtig goed, ze straalt van binnen uit. Ze straalt. Wat ziet ze prachtig goed, ze straalt van binnen uit. Dankjewel. Hou het gewoon en tot volgende keer. Dank je.
Dankjewel, Limbo Express. dankjewel. Nog een zo'n prinses. Oeh. Wow. Dankjewel. Dat waren Erwin en Huub uit Walwieler en Gulpen. Van het zuiden gaan we nu naar het noorden. En we gaan naar Weert. En daar zijn twee lui die zijn bekend geworden met het liedje Limburg leeft met de vastelovend. Hij zijn terug, Ronald en Karin. Als ik tik-tak die kost maken, keek ik niet op een oor. Bleef ik hem lekker raken en ik vies je nog wat door. Tik-tak, tik-tak, hey, hey, hey. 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 Als ik geen tijd heb, huur ik godzijdank dat ik mich tegen moet maken. Was dat dan zo simpel, was het echt niet gek? Bij zo je in het gezongen raken. Met vastelovend spoed meer door de kop. Als ik die kost maken, heel het feest doet op. Als ik tik-tak die kost maken, keek ik niet op een oor. Bleef ik hem lekker raken en ik vies je nog wat door. Als ik tik-tak die kost maken, was ik de wiezers heen. En maakte als de klokken bogen extra orde mee. En hij veel plezier, dan maak je niet verveer. Voor een lange nacht worden het er 8 van weer of aan ging alles los. Als ik tik-tak die maak ik tik-tak, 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 tik-tak. Zo heb ik dat gegeven sinds uit en ik beslis bij langer vastelovend vieren. Neem eens kijk meer op het klok, iedereen wist dat er nog een tijd veel te versieren. Ik bleef ik al en alles op mijn kop. Als ik die kost maak ik heel het feest doet op. Als ik tik-tak die kost maken, keek ik niet op een oor. Bleef ik hem lekker raken en ik vies je nog wat door. Als ik tik-tak die kost maken, was ik de wiezers heen. En maakte als de klokken bogen extra orde mee. En hij tot plezier, dan maak je niet te veel. Voor een lange nacht worden het er 8 van voor of aan ging alles los. Als ik tik-tak die maak ik tik-tak, tik-tak, hey, hey, hey. Tik-tak, tik-tak. Als ik tik-tak die kost maken, keek ik niet op een oor. Bleef ik hem lekker raken en ik vies je nog wat door. Als ik tik-tak die kost maken, was ik de wiezers heen. En maakte als de klokken bogen extra orde mee. Als ik tik-tak die kost maken, keek ik niet op een oor. Bleef ik hem lekker raken en ik vies je nog wat door. Als ik tik-tak die kost maken, was ik de wiezers heen. En maakte als de klokken bogen extra orde mee. En maakte als de klokken bogen extra orde mee. Hey! Dankjewel Gulpen, wat een sfeertje hier op de plein. Wat hebben we hier toch goed met zo'n weer, of niet dan? Oké, wat we doen, we pakken al die microfoons van alleen, de login en dan gaan we zwijgen met Limburg leeft met de vastelovend. Laat maar komen, daar gaat het. Hey, en van links naar rechts. Kijk eens aan, dat komt goed. Oh, wat een chic gezicht. Wat een microfoons hier zeg. Wat een viesje. Wat een, dat moet toch wel herrie geven zeg. En dan we zwijgen met die microfoons. En die borden, jazeker. Hey, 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 hey. Het eentje weer in de lucht, er is van macht niks aan de hand. Het vastelovend vieren zingt weer in het Limburgsland. We zijn de mensen scholen, kiekjes, wat de schoen gezicht. Veel leven wij de windjes weg, en vuren als toelicht. Onze winterslag, de is voorbij. En kijk nou toch eens heen. Hey!
vasteloven. Limburg leeft met die dag weer op. Van de mergen tot de golven stiert hij alles op de kop. En de lucht is gevuld met lichtjes, alles wordt hij weer opgevleurd. Want de herten van de mensen zijn al rood, geel, groen gekleurd. Nog kijk eens op die gele gekleurde mensen allemaal. En kijk eens in die geer wat zien de mensen schoon verkleed. Met katjes, jasjes, hoedjes, pruikjes, smink en gekkigheid. En ook de muzikanten zijn met meer of vier alleen. De ene zingt een andere geuze vrouwtje tamboerijn. Want de hielde stoet trekt weer voorbij. En kijk nou toch eens heen. Hey! Limburg leeft net de vasteloven. Limburg leeft net die dag weer op. Van de mergen tot de golven stiert hij alles op de kop. En de lucht is gevuld met lichtjes, alles wordt hij weer opgevleurd. Want de herten van de mensen zijn al rood, geel, groen gekleurd. Dit verzoeken waardig, weet je weer een nest. En eindig weet ik zeker, dit is Limburg op zijn best. En blijven zwaaien! Hey, hey, zwaaien! Hier nog eentje! Limburg leeft met. Van de tot de heen. Hulpen me dan! En de lucht is gevuld met lichtjes, alles wordt hij weer opgevleurd. Want de herten van de mensen zijn al rood, geel, groen gekleurd. Limburg leeft met de vasteloven, dat is wat er gebeurt. Yay! Bedankt allemaal! Dank je. Dankjewel Ronald en Karin. Heerlijk nummer, dames en heren. Hij op dat plein en heen voor de televisie. 4 grond de Ische afvalrace doen voor de Vastelovensvierder 2014. Dat klopt. Maar er moet maar één winnaar uitkomen, hè Rob. Zullen we eens langzaam gaan kijken naar het groot scherm? Naar de eerste 4 finalisten. Ja, zullen we dat doen? Goed idee. Peter Verstappen staat ook wel bekend als P van Tjeu van Wippe Pierre. Hij is geboren en getogen Meilnier, 47 jaar jong en al 24 jaar getrouwd met een Mijls Duske. Finalist Romana Smets is 24 jaar vastelovenseizoenen jong. Het woont al zijn ganse leven in Landgraaf, maar is een richtige wingbuil. Piet Meester zoet Vols is 50 plus, maar met de vasteloven vult hij zich weer wie een jonge god. Een debuutredner in de dop en het is zijn roeping om iedereen aan het lachen te maken. Finalist Roger Peter zoet Broensen is 24 jaar en hij heeft 364 dagen per jaar alleen maar vastelovensliedjes in de kop. En nu gaan we dus echt kijken wie het weet. Ja, Die had spannend. confetti shooters en die gaan voor eens kijken of die het doet. Ik zou zeggen, probeer het maar. Ja. Ja. 2 handen het gedaan. Oeh, Lukt het niet? dat wordt het. Nee. Dat Oh, wordt het. De kist draaien wist je wel eens. dat gaat niet lukken. Het gaat niet lukken. Zal ik helpen? Welke zijn er afgegangen? 1, 2, 3. Maar dat kan niet. Want er komt er nog 2 over. Oh, dit is toon. Dat gaan we heel simpel oplossen. Want ik ga een envelop bij me. Voor het geval dat zo gaat gebeuren. En ik ga natuurlijk oplezen wie dan nu wie er gaat. En ik mag vertellen dat dat is geworden Romana Smets.
en Peter Verstappen. Wow. Van harte gefeliciteerd met het bereiken van de finale. We zien dus straks terug en die andere helaas. Leuk dat je met had gedaan en bedankt voor de komst. Ja, Robben, nu gaan we meteen weer. Hè? Want we gaan nog alleen. Met mannen als Jo Deuzings en Ben Erkens achter in de muziek moeten ze wel leuke liedjes zingen. Hij doet geleend zijn voor u, Mischmasch. Ja, goeiedag Gulpen! Hey! Kom maar naar binnen, zachte hand tegen de hinder. Laat ik niet kennen, weer gaan beginnen. Het is vastelavond, kom nu laat ik eens verwennen. Dat moet toch kennen, kom laat eens gaan. In Polonaise, achter mij aan. Wie in de rand van 11 in de karavaan. En ga ik rijden, dan moet je draaien. Beginnen weer van veel af aan. Kom maar naar binnen, zachte hand tegen de hinder. Laat ik niet kennen, weer gaan beginnen. Het is vastelavond, kom nu laat ik eens verwennen. Dat moet toch kennen, blijf toch niet zo. Hey! In Limburg is het vastelavond overal. Zelfs bij onze buren in de honderstal. Dan zet de haan weer 3 dagen lang de boel op zijn kop. De hingen zetten allemaal hun schoonste verre op. En dan gaan we weer. Kom maar naar binnen, zak de hand tegen de hinder. Laat ik niet kennen, weer gaan beginnen. Het is vastelavond, kom nu laat ik eens verwennen. Dat moet toch kennen, kom laat eens gaan. In Polonaise, achter mij aan. Wie in de rand van 11 in de karavaan. Let op! En ga in krijgen, dan moet je draaien. Beginnen weer van veel af aan. Kom maar naar binnen, zacht je hand tegen de hinder. Laat ik niet kennen, weer gaan beginnen. Het is vastelavond, kom nu laat ik eens verwennen. Dat moet toch kennen, blijf toch niet staan. En dan komt de haan. De handen is met vastelavond stapelgek. Ook nog in de hinder, 3 dagen van de lek. Het is eindgekakel en spektakel van dat hinderstel. Jo, daar van kip ook hier aan, weer een kippenvel. En dan gaan we weer. Kom maar naar binnen, zak de hand tegen de hinder. Laat ik niet kennen, weer gaan beginnen. Het is vastelavond, kom nu laat ik eens verwennen. Dat moet toch kennen, kom laat het gaan. In Polonaise, achter mij aan. Wie in de rand van 11 in de karavaan. En ga ik rijden, dan moet je draaien. Beginnen weer van veel af aan. Kom maar naar binnen, zak de hand tegen de hinder. Laat ik niet kennen, weer gaan beginnen. Het is vastelavond, kom nu laat ik eens verwennen. Dat moet toch kennen, blijf toch niet staan. Van eigen hoon, het is nu gedaan. Het is zo'n vastelavond nog. Dankjewel! Maak er een mooi eind aan. Dankjewel, Mischmasch. Gaan we weer met de volgende. Ja, en die stond de 3 maal in de finale van het LVK. Dit jaar met 3 dagen vastelavond. Ze eindigde gelijk met de Toddenzak. Met de hoofdjury beslissen. En ze wordt de tweede. Toch een prachtige prestatie. Het duo Spik en Span. Goedemiddag, Gulpen! We gaan zoeken! Hey, jammer. Geef mij 3 dagen vastelavond, dan vraag ik voorlopig niks meer. Maak dat een tuin heen oeken, ik had geen al lekker te keer. En Gulpen, laat de geuren met z'n allen! Hey!
die kleur niet leven. Wie één met de ganse kriek. Maar het geluk en dus dit is gegeven. Nog bondje en bond is uniek. En de confetti die maken af. Onze prins gaat de hoed. Gewoon met z'n allen. Het is 3 dagen vastelovend. Wat wilst er nu nog meer? Een bruid die hier goed kunt. Wie heb je al weg te keer? In Limburg wordt het allemaal van jongs afgeleerd. Wie hier wil beloven, de oors vast te loven. Vanavond met een wiltje bier. Het is 3 dagen vastelovend. En dan zin ik wel weer. Tot de vuren! Ons verhoed door de sloten, zo samen in rieën dik. Ik mocht er bezig en even niks laten. Nog schoenen met shortjes zo chic. Dat gevul kent toch iedereen, want dat gevul brengt ons bijeen. Helpen aan die huren! Het is 3 dagen vastelovend. Wat wilst er nu nog meer? Een bruid die hier goed kunt. Die heb jij al weg uit de gier. In Limburg wordt dus allemaal van jongs afgeleerd. Wie hier wil beloven, de hoors was beloven. Vanavond met een wiltje bier. Het is 3 dagen vastelovend. En dan zin ik wel weer. Kom op! Kopen weer gaan springen! Het is 3 dagen vastelovend. Wat wilst er nu nog meer? Een druim die hier nu goed kunt. Wie heb je al weg is een keer? In Limburg wordt ons allemaal van jongs afgeleerd. Wie hier wil beloven, de hoors vast te loven. Vanavond met een wiltje bier. Het is 3 dagen vastelovend. En dan zin ik maar weer. Goedemiddag Jopen! Dankjewel. Dank je. Wauw! Allereerste vriend van de vastelovend. Met een klein kraakstempje toch al voor vastelovensdansing. Willen we euch metnemen een paar uurtjes naar voren. Vastelovensdansingavond, 12 uur. De patch gaat af, de scepter wordt ingeleverd en de vastelovend is gedaan. We hebben weer een liedje opgewaakt dat we heel graag hier in Jopen voor u willen zingen. Tot volgend jaar. En zoek er maar een beetje met, hè. Ja. Oh, schoon. Het is dinsdagavond, het wordt vastelovend, de chicste die ooit uit mijn lijf. Tot prins uitverkoren, dat moet ik al jaren, ik heb niet een druim in mijn lijf. En doe ik niet staan met mijn vriend, met mijn vrouw, is er hier nog een stukje wat ik verlezen wou. Zo'n 2 maanden geleden naar de zalen gereden van spanning, achter het door. Een scepter gevat en een pakje opgezet, eerste blad van die prinsenboom. Verhalen die komen, mijn boek vulde snel, de laatste gedichtje op dit laatste vel. Jopen laat ik horen. Tot volgend jaar, de vastelovend is gedaan. Tot volgend jaar. Ja, deze prins leert stillen van tot volgend jaar. Dan sta ik hier weer zomerheen. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik wist. Ik heb de vastelovend tot
tot volgend jaar. Ah, schoon. Van de optocht genoten, wie de tocht door de straten met stralende leu langs de kant. En ik hoor op de wagen, wie op hen wordt gedragen als prins van in de Limburgse land. En hoe ik sta met mijn vrouw, wil ik eigenlijk doorgaan, nog één laatste ruim. Schalpen, snappen, gaan we gaan schoenkelen. Tot volgend jaar. De vastelavond is gedaan. Tot volgend jaar. Ja, deze prins leert stillen trouw. Tot volgend jaar. Dan sta ik hier weer zonder meer. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik mis. Ik heb de vastelavond, ja, tot volgend jaar. Dag tranen, treuten, dikke droom, tot volgend jaar. Dan heb ik geen medailles op, tot volgend jaar. Dan sta ik hier weer zonder meer. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik mis. Ik heb de vastelavond, ja, tot volgend jaar. De stad is verloten, mijn boog is gesloten, mijn pak kijkt terug in de kas. Maar wat wordt het toch joie, en wat wordt het toch chic, die gedachte, die houd ik vast. Schalpen, ook die handen nog in, we gaan zingen. Dan sta ik hier weer zonder meer. Maar het is wat het is, ik weet nu wat ik mis. Ik heb de vastelavond, ja, tot volgend jaar. Schalpen, tot volgend jaar. En dat zeggen we ook. Spek en span, tot volgend jaar. Merci, dankjewel. Ja, tot volgend jaar, maar zo wie is er nog lang niet. Dus blijf vooral hier op de play en heen voor de televisie zitten, want er komen nog zoveel artiesten. Bijvoorbeeld, we gaan nu van Zusteren naar Maastricht en we gaan luisteren kijken naar de zingende kapper Chef Verheijden. Goedenavond samen Limburg. Hoi. Kennen we hem nog? Zing maar met. Het regent vastelavond, het regent vastelavond, strollen op het Limburgs land. En riek ben ik vanavond, want van dit weer ben ik de beste klant. Als ik dit kost kopen, ik word al lang verkocht, dus laat die zegel op het veld met bakken moeten op. Het regent vastelavond, ook al schijnt hij rijdt nog lang de zon. Dag Hoesbeek. Heerlijk. Wat een feestje. Schitterend. Het volk van ons landje dat verzamelt zich gestaag. Dit tijd van pierenweien is wat dus het meest behaag. En zie van Ammesatie hebben veel nog voor de boeg. Met twee been op de eerde met toch kieken veren. Wat? Het regent vastelavond, het regent vastelavond, strollen op het Limburgs land. En riek ben ik vanavond, want van dit weer ben ik de beste klant. Als ik dit moest kopen, ik word al lang verkocht, dus laat die zegel op het veld met bakken moeten op. Het regent vastelavond, ook al schijnt hij draait nog lang de zon. En die heetje schieden. En ze schijnt nog de achterin aan ondergrond. Geweldig. Een roetje groene regenboog, voor een om de dag. En donders
kommers leeg van vreugd, ze maken alles heen geslaag. Die wolkbreuk van gekten is een zaligheid voor mij. Want rijd nog carnaval, dat kunt de hemel vuren lieg. Het regent vastelovend, het regent vastelovend, strollen op het Limburgs land. En riek ben ik vanavond, want van dit weer ben ik de beste klant. Het regent vastelovend, het regent vastelovend, strollen op het Limburgs land. En riek ben ik vanavond, want van dit weer ben ik de beste klant. Als ik dit kost kopen, ik word al lang verkocht. Dus laat hij zegen op het veld met bakken roeten op. Het regent vastelovend, ook al schijnt hij draait nog lang de zon. Ook al schijnt hij draait nog lang de zon. Wow! Heerlijk jongens en meisjes, we zijn hier erbij te maken stonden en gaan op die grote vastelovensfinale. En ik zou het nog chiquer vinden als we nu bij dat laatste nieuw liedje van mij allemaal gingen meedoen. Van links naar rechts, van ver naar terug. Daarna in 7 rijen. Van links naar rechts, naar ver en terug. En dan die arm zwaaien. Laat die ganse meren dat doen. Laat maar komen. Ja, Gulpen, Limburg. Let op, dadelijk gaan we beginnen. Heb Giro nog vastgesteld dat ook ieder jurken telt. Neem die glad en strak, gij en daar uitgezakt. Daarom wordt opgelet, dat gezellig met mich met. Dadelijk zal je zien, het schiet zo een jaar of 10. Ja, links, rechts, voor, terug, en al in 7 rijen. Dat is niet verkeerd, en het is zo geleerd. Links, rechts, voor, terug, en dan die ergens rijden. Prik het tweede goed, ach, dat ken ja ik goed. Dan gaan we links, rechts, voor, terug, draaien. En links, rechts, voor, terug, zwaaien. En hoe ga je? Draaien. En zwaaien, super. Als we dat zo blijven doen, huren weer jong en schoen. Lekker in de spel en weer goed in model. Daarom doen we nog een keer, gewoon wie een dierenlier. Straks krijg ik een lied, als je in de spiegel kijkt. Links, rechts, voor, terug, en al in 7 rijen. Dat is niet verkeerd, en het is zo geleerd. Links, rechts, voor, terug, en dan die ergens rijden. Prik het tweede goed, ach, dat ken ja ik goed. Schelpen. Draaien. En zwaaien. Samen. Geweldig jongens. Zwaaien. Links, rechts, voor, terug, en al in 7 rijen. Dat is niet verkeerd, en het is zo geleerd. Links, rechts, voor, terug, en dan die ergens rijden. Prik het tweede goed, ach, dat ken ja ik goed. Links, rechts, voor, terug, en al in 7 rijen. Dat is niet verkeerd, en het is zo geleerd. Links, rechts, voor, terug, en dan die ergens rijden. Prik het tweede goed, ach, dat ken ja ik goed. Prik het tweede goed, ach, dat ken ja ik goed. Dankjewel. Vastelavond samen. Dankjewel, chef Verheijden. Op, ze zijn nog jong. Het zijn tieners. En dus zingen ze degen met aan het TVK. Ze wonnen met het nummer Alaaf. Hij zingt voor u Gans uit Velde, Giovanni en Teun.
Geweldig gedaan, jong geleerde zo het gedaan, hè. Dat zou ik zeggen. Dames en heren, ik weet zeker dat alle aan het wachten zitten op de stem van Angelina. En niet alleen om te spreken, maar om te zingen. En daarom heb ik het tijd vrijgemaakt. En hij is Angelina met Vliegmachine. Oké, we gaan lekker schonkelen. Schwaal niet in een treintje, een bus of een boot. Vind dit niet leuk, ga nog liever te voet. Ik wil toch zo gierig om vliegen, leef lui. Kom zing en vlieg nu weer opnieuw. Kom op! Zet mich in een vliegmachine, dan kan ik de wolken zien. Ik zoek aan de zon op, heerlijk samen om heen te zien. Ik vlieg dan van heen naar daar, komt hier mich dan achterna. Ik voel mich gelukkig, boven in het schöne Himmelreich. Ik hou niet van skiën, dat is mich te geil. Ik wil niet in het tjoek-tjoek, daar voel ik mich uit. Ik wil toch zo gierig om vliegen, leef lui. Kom zing en vlieg nu weer opnieuw. Kom op! Zet mich in een vliegmachine, dan kan ik de wolken zien. Ik zoek aan de zon op, heerlijk samen om heen te zien. Ik vlieg dan van heen naar daar, komt hier mich dan achterna. Ik voel mich gelukkig, boven in het schöne Himmelreich. En nu, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Ik vlieg dan van heen naar daar, komt hier mich dan achterna. Ik voel mich gelukkig, boven in dit schöne Himmelreich. Zet mich in een vliegmachine, dan kan ich de wolken zien. Ik zoek aan de zon op, heerlijk samen om heen te zien. Ik vlieg dan van heen naar daar, komt hier mich dan achterna. Ik voel mich gelukkig, boven in dit schöne Himmelreich. Dankjewel! Jongen, Angelina. Ik vlieg een keer met dich met. Dat is goed, doe maar. Dames en heren, we gaan weer en we gaan naar Bochels, want vierhand hij een stel jongen die dus 2 keer een liedjesconcours had gewonnen in Parkstad, die op het LVK waren en door 6e zijn geworden. Een prachtige prestatie, de Herringbietseren. Hey! Hey! Ho! Hey, hey, hey! Wat doet die van boven? Für Leben, de lustig en de Spaß. Mit fast beloven ist grad alles, was du nötig hast. Van alles kenn je hören, de Welt die kenn wir ja. Maar met leven Spaß en Musik nicht am Karneval bestehen. Vasteloven, Karneval och vad man ofta sett. Wie de Ingenese kunt auch wirklich dort sie rät. Alene smöra länga, det är den norska jotting bäst. Med tillsammans med och Karneval är grandios en fest. Hjälpen! Låt mig kyra! Vad kunde? Für Leben, für de Liebe, de Musik en de Spaß. Mit Fasteloven ist grad alles, was du nötig hast. Van alles kenn je hören, de Welt die kenn wir ja. Maar mit Liebe, Spaß en Musik nicht am Karneval bestehen. Durget jag proberen via ganz normaal te doen. Maar
handen drücken, wenn ich zieht, das ist ja nicht so. Maar eens het jaar dat ik me, de moos die is nu vol. Ik wil vastelovend vieren, het fest van vreugde en dol. Dan komt er weer, laat ik huren. En dan hebben we. Für de liefde, de moestig en de spas. Het vasteloven is dan alles wat ze nu niet has. Maar alles ken je geuren, de welt die ken voor jou. Maar met liefde spas en moest ik niet elkaar wel bestaan. Festen vieren, nu ieder dat nog kent. Moest één ding niet vergessen, Lüder left bij ons. Om vasten nog een vieren, met vast en veulala. Die leefde pas en moest ik nu niet nooit meer. Goed zo, zing dan in de mix, volle brust. Für de liefde, de moestig en de spas. Met vasteloven is dan alles wat ze nu niet has. Van alles ken je geuren, de welt die ken voor jou. Maar met liefde spassen moest ik niet elkaar wel bestaan. Für de liefde, de moestig en de spas. Met vasteloven is dan alles wat ze nu niet has. Van alles ken je geuren, de welt die ken voor jou. Maar met liefde spassen moest ik niet elkaar wel bestaan. Met liefde spassen moest ik niet elkaar wel bestaan. Met liefde spassen moest ik niet elkaar wel bestaan. Hey. Bedankt, hij is super! Met liefde, spas en muziek. Ja, dat komt voor gegarandeerd zo doen samen. Jongens, bedankt. En doe ze de groetjes in Bochels. Dank je. En van Bochels komt van naar het noorden van de provincie. Van gewoon naar Panningen. Oh, naar twee jongens die in Panningen in 2012 en 2013 het slagenconcours wonnen. Ik mag u gewoon kondigen, de Breuerkes. Ja, helpen! Hebben we een beetje zin in van Panningen? En we gaan even nemen. Hey, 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 hey. Ja, la, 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 la. En dan gaan we. Ja, la, la, ja, la, ja, la, ja, la, la, ja, la, ja, la. La, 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 la. Hey, ja, la, la, ja, la, ja, la. La, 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 ja, la, ja, la. La, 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 ja, la, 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 la. De dier is aangebroken, ik liep wat deuren blind. Je moet de deur nog amper onderscheiden. Je weet wat het betekent, we hebben het verdiend. Het dag eraan van elke dag verkleien. Hey! Dit feest, dat zien we heen met goed gebracht. Dan doen we wat ons altijd wordt gezegd. Hey, hey, hey. Het is geven en nemen, dus nemen we het Nederland nog aan. Het is geven en nemen, we geven ons en komen allemaal. Vanaf de eerste toer bis aan de laatste trouw, le vaste loven, ons echtje sneller sloot. Hey, hey, hey. Het is geven en nemen, we geven wat we hebben en we nemen het ervan. Ja la la ja la ja la, ja la la ja la ja la, ja la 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 la. Hey, ja la la ja la ja la, ja la la ja la ja la, ja la la ja la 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 la. Die strolende gezichten, zo samen stuk voor stuk. De kop is leeg en ik zie meegebonden. Het vierde vaste loven en proost op het geluk. Met gooi gevuld, daar is hij goed gevonden. De joeks, de heet, als Limburg in zijn macht. Dan doen we wat, ons altijd wordt gezegd. Het is geven en nemen, dus nemen we het Nederland nog aan. Het is geven en nemen, we geven ons en komen allemaal. Vanaf de eerste toer bis aan de laatste trouw, de vaste loven, ons echtje sneller sloot. Moest komen! Het is geven en nemen,
Als je de trek dan vol met kaarten in de loop. En ik hoop dat je handjes kunnen bekomen. Het is geven en nemen, dus nemen we in Nederland ervan. Het is geven en nemen, we geven ons en komen allemaal. Vanaf de eerste toer is aan de laatste troon, de vaste lonen, door vechtje sneller sloot. Het is geven en nemen, we geven wat we hebben en we nemen het ervan. We geven wat we hebben en we nemen het ervan. Zo, een goedenavond, Gulpen. Had een beetje zin in, ja, gezuurd, hè. Volgens mij zijn we met 2 bussen voor het kapel gekomen. De Batse-klatsers en ook natuurlijk Dotje is ook heen. Oké, we gaan door. We gaan kijken of we een Polonaise kunnen starten. Maar we doen het in een Solonaise. Gaan we. We zijn dus ooit gezakt, loders achterijn gaan rennen. Maar we hebben ons bedacht, zeg het moet ook anders kennen. Laat die schouwers nou maar los en doe dus net wie ons. En dan gaan we genieten. Kom doe de Solonaise, niet achterijn maar gans alleen. Kom doe de Solonaise, ik met z'n allen raads doorheen. Kom doe de Solonaise, de Polonaise in het klein. Kom doe de Solonaise, niet achterijn maar gans alleen. Hier gaat het nog wel lekker. Giet me in de nek, je trapt me op de hakken. En we hebben alle plek, om eens lekker door te zakken. Laat die schouwers nou maar los, en doe dus net wie ons. Kom door de Solonaise, niet achterijn maar gans alleen. Kom door de Solonaise, ik met z'n allen raads doorheen. Kom door de Solonaise, de Polonaise in het klein. Kom door de Solonaise, niet achterijn maar gans alleen. Het geeft geweldig weer de stop, kom voor het tempo nog erop. Kom door de Solonaise, niet achterijn maar gans alleen. Kom door de Solonaise, en met z'n allen raads doorheen. Kom door de Solonaise, de Polonaise in het klein. Kom door de Solonaise, niet achterijn maar gans alleen. La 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 la, la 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 la, la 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 la, la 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 la. Kom door de Solonaise, de Polonaise in het klein. Kom door de Solonaise, niet achterijn maar gans alleen. Kom door de Solonaise, ik met z'n allen achterijn, maar met z'n allen raads doorheen. De Solonaise in het klein. Gulpen, dankjewel. De Brugges uit Panningen en wat een fantastische fanclub had die bij zich. Nou, een eigen Ja, nog eens fanclub. even huren. Daarachter hij vuren. Geweldig. Dames en heren, Rob, van gewoon weer een paar kandidaten verlossen van de spanning. Van het bekendmaken, wie doorgaat naar de grand finale van de Vastelavondsvierder van 2014. Hij ziet de volgende 4 kandidaten.
De 26-jarige Bob Heugen uit Valkenberg was als kleine jong al bezig met carnaval. In groep 3 werd hij al uitgeroepen tot prins van de klas en sinds hij het woord vastelovend kent, is hij niet meer te stoppen. Finaliste Mariet Kremers uit Tour wordt dit jaar 5 keer 11 jaar. Haar grootste hobby's zijn de charterie en carnaval. Finalist Huub Herbe uit Wielder is 41 jaar en zette samen met vastelovensvreugd de snoekenleren de ganse tent op zijn kop. Vanaf de kinderwagen is Huub helemaal weg van de vastelovend. Angelique van Neer, maar komt uit Bord, goed, veert haar 4 keer 11 plus 2-jarig jubileum. Ze werkt in een bekkerie, maar als de vastelovend aanbreekt, dan ziet Angelique alleen nog maar rood, geel en groen. Ja, Rob, die geeft die enveloppen. Ho, spannend. Wie gaat door? Even kijken of ik het goed krijg. Ja. Ik ga naar 2 namen. 2 namen had ik niet. Die gaan dadelijk gewoon onder het volk staan en de rest komt nog een keer terug. Die andere 2. Zal ik ze maar gaan nemen? De eerste, dat is Bob Heugen. En de tweede, dat is Huub Herben. De 2 manslu. Oh, dames. Proficiat. Helaas voor de 2 dames. Gelukkig voor de 2 heren. En die zien voor de straks terug in de finale. Ja, Angelina, zo gaat dat, hè? Zo gaat dat, ja. De ene is teleurgesteld, de andere is gans tevreden ermee. Maar ze zijn er nog lang niet, want de finale, dames en heren, die komt er nog aan. En dat gaat voor nog met 4 kandidaten gaan voor dat uitvechten. Nu gaan we nog even weer met zingen, want een prachtig programma natuurlijk. En we gaan weer met een vrouwtje dat nog niet zo gek lang in het vak zit. Maar dit jaar jekeren eigenlijk verraste door als enige in de LVK-finale te komen van Maastricht en van Heuveland. Vastelovend, dicht het helemaal. En de boer nog eens een keer draaide. En dan maak je het groetst op zien, hè? Dat dacht ik. Uit Maastricht is hij Katja. Goedenavond, scherpen! We komen! Die wist het helemaal. Die wist toch dat je het allerschönste in mijn leven. Die brengt mij hard op hoor. Als ik er bis ist er een gaat te beleven. De liet mich prüfen aan het leven wie den allerschönste wien. En dat gevoel dat zich mich is, zo zou het altijd moeten zien. Die wist het helemaal. Die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Geweldig! Ik weet nog goed, de eerste keer had ik zo gehad, het smaakt naar meer. Die roet geen groene kleuren en ik wist niet wat ik zou. En ieder jaar komt zich weer terug, straalt hij alles van geluk. Gewoon bij alle armen in de lucht. Voor ik gewoon alle vlaggen uit. Werd weer gezongen en gesprongen en geblazen op de toet. Die wist het helemaal. Die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Die brengt mijn hart op hoog. Als ik er bis ist er een gaat te beleven. De liet mich prüfen aan het leven wie den allerschönste wien. En dat gevoel dat sticht mich is, zo zou het altijd moeten zijn. Die wist het helemaal. Die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Nu vraag mich echt niet wie het kind, waarom ik zo gelukkig ben. De hups die in mijn hartje is zo'n plekje ingeschaard. Ik hoef er gar niks voor te doen, die maakt zijn leven extra schön. Ik zeg het dich, die wist een glas aan waard. Die wist dat zwaarke zonneschien. Ja, dat gevoel dat het bijzonder maakt om Limburger te zien. Hey! Die wist het helemaal. Die wist toch echt het allerschönste in mijn leven. Hey! Die
Kijk, dus het voor ons, Katja. Dank je. Dames en heren, ook Rob Dijks zingt met zijn compaan door Peter Vincent Gerelietjes. En daarom geven veel hun ook Geren de ruimte een hunneslagerij ook dit jaar te brengen. Hij zingt voor u VND met Hasseflats. Hasseflats, niks meer doen. Die hat dat hat, wie hat gejat, verlebt, ik ben zo moe. Hasseflats, niks meer doen. Du hast de zat, was schat, du hoofst er echt niet meer. Du hast de zat, was schat, van mij. Du hast er nu dus twee. Wat is de chic verpakt, een handig schoen gezicht. De brugstief van de lak, de onbenutste mik. Die opligaande plekken, ik weet ik noes niet zat. Ik laat ik niet verdrekken, wat? Oh schat, wat zit er op die hat? Mie hat Hasseflats, niks meer doen. Die hat gejat, verleefd, ik ben zo moe. Hasseflats, niks meer doen. Du hast de zat, was schat, du hoofst er echt niet meer. Du hast de zat, was schat, van mij, van ik. Du hast er nu dus twee. Bij die spaskapel, of sleutelüberdrag, of proclamatiespel, ik val voor die lak. Kan drinken of kan eten, loop was ik door de stad. Ik kan dich niet vergeten, wat? Oh schat, wat zit er op die hat? Mie Hasseflats, niks meer doen. Die hat gejat, verleefd, ik ben zo moe. Hasseflats, niks meer doen. Du hast de zat, was schat, du hoofst er echt niet meer. Du hast de zat, was schat, van mij, van ik. Du hast er nu dus twee. Wie hat dat sloeg op hol wie ik niet zo. Allah verkünden hat ze papo is toch cardioloog. Wie Hasseflats, niks meer doen. Die hat gejat, verleefd, ik ben zo moe. Hasseflats, niks meer doen. Du hast de zat, was schat, du hoofst er echt niet meer. Du hast de zat, was schat, van mij, van ik. Du hast er nu dus twee. Verloren hang ik nu, wie hat verhatte, dus adieu. Hasseflats. Dankjewel, VND. Dames en heren, we gaan naar Kessel, naar CV de Kevers. Want daar heet een artiest een liedjesconcours met het liedje Het Gevoel van Geluk. En met datzelfde liedje haalden ze zelfs het finale van het LVK en worden daar 10e. Hij is er, Pim van Willik en Roel Boots. Gulpen, waar gaan we? Als ze en steeds te lachen, zonder deze wets voor hem. Als ze en steeds te zingen, en hoe denkst hij des mijn stem. Als de kieper wel op die naam steekt, en dat is niet van de kooi, dan werd ze des voor hem. Ik van vasten op het hooi, dat is het gevoel van geluk. Als ze wenst, dat het dagenlang duurt en dat stikkels vergeet. Op een bondag of dinsdag of zondag is, dat ze overal bij is, zodat ze niks mist. Dat is het gevoel van geluk met die vrucht, die weten het is toch te gek en te zing. Om nu al te stoppen en werd ze beslist, dat het gevoel van vast geloven is.
Als ze in Ensvuurs geknoeveld, iemand zegt, hey ook Perrie. Als de razels bij de optocht en dat is niet van de kooi, dan werd ze des voor. Ik van vastelovend hooi. Dat is het gevoel van geluk als ze wet. Dat de dagenlang deel en des stikkels vergeet. Op de maandag of dinsdag of zondag is. Dat ze overal bij is, zodat ze niks mist. Dat is het gevoel van geluk met die vriend. Die weten het is toch te gek en te zin. Om nu al te stoppen en werd ze beslist. En dat het gevoel van vastelovend is. Als we net wie altijd, wie het s'nachts nog hoest toe gaan. Wie de luchtbol van de liefde nog even samen blijven staan. Dat is het gevoel van geluk als ze weet dat het dagenlang wil en des stichels vergeet. Op het maandag of dinsdag of zondag is. Dat ze overal mee is, zodat ze niks mist. Dat is het gevoel van geluk met die vriend. Die weten het is toch te gek en te zin. Om nu al te stoppen en dat ze beslist. Dat het gevoel van vastelovend is. Dat het gevoel van vastelovend is. Dankjewel Pim en Roel. Ja, het gevoel van geluk. Weet je wat een gelukzalig gevoel is? Dat we nog 1,5 stond te gaan. Heerlijk, dit feestje is nog lang niet afgelopen. Er komen nog zoveel artiesten. Ja, van ons al een keer genoemd. Beppie en Dom en Deul en weet ik allemaal. Wij zoeken er nog een paar. Vast en zeker. Big Benny? Ja, natuurlijk. En de geliende. En dames en heren, en daarmee gewoon voor nu hier. Want ze waren dus toen net 10e met dat liedje. We gaan nu naar nummer 1 van het LVK. En jawel hoor, hij zingt ze uit Grubbenvors. De Toddezek. Hey, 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 Grubben! Hey, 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 hey. Zong en Joeks concert, koop alles waar ik kost. Ik gooi op de ster, maar tot mij de klos. Ik schielde door de zaal, de erger in de lok. Dat die is een massaal, maar ik ga niet gezond. Wie breng ik ze het nou aan de staan? Zwijgen zonder hand is dit soepel. Kulpe, kulpe. Wo zien die Henkjes? Ik ben ze kwiet. Ze zochten gisteren in de test. Edes heeft me geen fles. Wo zien die Henkjes? Ik ben ze kwiet. Gisteren heid ik ze nog tussen tegen het land. Lazarus, wo zien die Henkjes? Ik ben ze kwiet. Maar joh, misschien ze gingen wat te wiet. Ik was voor het soepjes niet goed op stouw. Ja. U dat ze even hangen in de zoop. Ja. Hey. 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 Oh, wat ziek. Wie had het gedacht? Ja, dat zo maar kent. Een leven lang gewacht op het moment suprem. Waar is de hier prins? De tent die zwaait nog niet. Maar als ze dan de kids, zijn ze eigenlijk gezicht. Wie breng ik ze het nou aan uw verstaan? Zwijgen zonder hand is niet zo bang. Wo zien die Henkjes? Ik ben ze kwiet. Ze zochten gisteren in de test. Even heeft me geen fles. Wo zien die Henkjes? Ik ben ze kwiet. Gisteren heid ik ze nog tussen tegen het land.
Lazarus was in die handjes, ik ben ze kwijt. Maar joh, misschien zo gegen wat de wiet. Ik was voor het soepjes niet goed opstaan. Dat ze bleven hangen in de zon. Ja, met handjes, was in die handjes, ik ben ze kwijt. Ze zochten gisteren in de test, even zit de hele fles was in die handjes, ik ben ze kwijt. Gisteren hij, ik zit nog tussen tegen nat, Lazarus was in die handjes, ik ben ze kwijt. Maar heel misschien ze gingen wat te wiet. Ik was hun soepjes niet goed opstaan. Dat ze even hangen in de zon. Ik was hun soepjes niet goed opstaan. Dat ze even hangen in de zon. Ja la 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 la, ja la la la, ja la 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 la. Was in die handjes. Gisteren hij, ik zit nog de stuk tegen het lab. Lazarus was in die handjes. Maar joh, misschien zijn gingen wat te wiet. Ik was van soepjes niet goed opstaan. Laat het regelen. Dat ze bleven hangen in de... Dankjewel, Gulpen. Dankjewel mannen, de Tonnenzak! Ja, wat een onhandig liedje, maar fantastisch goed. Echt onhandig, hè? Ja. De winnaars van het LVK. Ja. De volgende artiesten zien eigenlijk niet meer weg te denken hoe het Limburgse vastelovend. Meestal hebben ze eigen werk van Guus Stijnen. En met prachtige meestummige zang 12 keer het LVK-finale. Winnaar in 2006 met het liedje Het zit bij ons in de familie. Und Limburg, kom touche! Is zo wie, wir sind da, du bist het die. En we willen zingen. Kom maar, Hubert, kom maar. Dat zit bij ons in de familie. En dat is de hele roep. Zelfs vandaag over wie. Kom in de vastelovend toe. Dat zit bij ons in de familie. Overigens klinkt ze apenken. Die hebben allebei hetzelfde door en elke van de ellende. Zo krijgt wie een show. Ieder van ons moet nog zeggen, deze schat zijn zalen vingers. Ik hou wat opgebuurd, dat schep wat die ons leiden. Hier zit nog een schep te doen, staat een schep wat van het geboren. Schat, zijn jou is nog gesteld, het vierde dag al afgeteld. Op de 11e november geeft Van Beek het los. 2 november op de Grender gebeurt Carnaval. Het zit bij ons in de familie. En dat is de hele roep. Nee, dat is de hele roep. Zelfs vandaag over wie. Kom met de vastelovend toe. Die brengen stemmen in de voet. Dat zit bij ons in de familie. Overigens klinkt ze apenken. Ons klinkt ze apenken. Die hebben allerlei hetzelfde nog een elde van de elde. Zo kijk wie het zo. 5 keer hollen teksten sta je vastelovend sneetjes. Hij is helft aan de koude kant. Ons lied is ook nog uit. Die van de lust, die van de klee, die van het saus, die van de heen. Die komen allebei op en het is familie goed terecht. Hier wordt ganse nacht gezongen, carnaval muziekgebied. Ganse roos, waar we bij zongen, zingt aan het koor. We gaan zingen, Gulpen, we gaan zingen. Bij ons in de familie. En dat is de nederroep. Nee, dat is de nederroep. Zelfs op naar over wie. Kom met de vastelovend toe. Die brengen stemmen in de voet. Dat zit bij ons in de familie. Oh, dus klinkt ze apenken. Ons klinkt ze
hebben allebei hetzelfde nog in elke van de ellende, zo gek wie het zijn. Nu komt er bij ons niet meer zijn, dat we niet van de hebben. Hey, gezellig hier, geweldig. Wisten nu, het nieuwe liedje van Katusha, het vastelovend, maakt vreun. En dan kijk eens wie groot die vriendschap is. Die grijpt zelfs van over de grenzen her. Want vastelovend is meer dan alleen maar spas en plezier. Het verbroedert, het champagne, vastelovend, maakt vreun. En maak die lampjes op de telefoon aan. Hoor eens hier. Lekker vastknappen, pak die het schoonste meidje. De knapste vent, het schommel ermee. Vastelovend is meer dan alleen spas en plezier. Het tuinderste kracht, niederzittende lach. Door een steitende bandje, zo komt ons vriendschap tot stand. Het gezindheid, die mag het ons die samengebracht. Waar zijn de lampjes? Vastelovend maakt vreun, brengt ons samen en verbruik. Dit grenzeloos geschenk is ons gegeven. Samen aan liefdschap blijven, samen in liefdschap blijven. Door de vastelovend kammeren voor het leven. Over het is geweldig. Wie de vogel der vlucht, wie wendt zien wolken terug. Zit de lachende traum, nee dat er grenzen bestonden. Voor het koos voor ons niet, toen zongen we samen een lied. Aanvangs vreemde, voor een, en we vervulden het meteen. Limburg toch over weer? Vastelovend maakt vreun, brengt ons samen en verbruik. Dit grenzeloos geschenk is ons gegeven. Samen aan liefdschap blijven, samen in liefdschap blijven. Door de vastelovend kammeren voor het leven. Net het lot voor nooit meer zitten, dit hemelse genieten. Vastelovend is veel meer dan een vermaak. Wat vrijgeleid waren dan zanger, korte leuntjes waren dan langer. Zo willen ieder jaar opnieuw weer vrijgemaakt. Vastelovend maakt vreun, brengt ons samen en verbruikt. Dit grenzeloos geschenk is ons gegeven. Samen aan liefdschap blijven, samen in liefdschap blijven. Door de vastelovend kammeren voor het leven. Door de vastelovend kammeren voor het leven. Vastelovend maakt Dank u. Zo, en hoe zit hier in de buurt? We hebben 2 liedjes gezongen. En verduipen nu gewoon een slid van het schruimen en bij mijn koor. Geer laat ik gans Limburg horen. 4 tellen af. Geer doet de rest. Dat gaat er. Toch? Je kan al beginnen hoor. Stel dich voor
Dit is hier café. Maar het is een café zonder muziek. Du hörst geen jukebox, er is zelfs geen CD. Op schuim aan de veer, die zelf met gans de kruik. Laat maar horen. 14 up. De schwimmer aus de stem, met beeld en half rum. Dan wordt met gemaakt de hoge sigaret. Daarom is ons slaan en we koe. Laat ze binnenkomen, de kluisen, nee, waar ben ik? Het is de zwarte harmonie. Hoe gaat de schuimen en de bomen is, zijn die van de partie. De ganse kroeg staat op de kop, dit is te gek verbeurd. De kasten eens zijn zo getoond, dat heb ik die dag nooit gehoord. En dan gaan we wat horen. En we goed voor instrumenten, dat weer geen centen. Is weer leven, de keren door. Wir sehen het schwammen en we goed. De schweerder als de stem, met beeld en half rum. Dan wordt met gemaakt de hoge sigaret. Daarom is ons en de kroeg regen op de hele hoor. Alleen de laatste keer, het gaat nog één keer met z'n allen. Het geeft de godzijdank, weet Jonas wie de zaal. We gaan niet hier. Veel zien het schreeuwen. En we goed. Voor instrumenten. Het begint geen standen.
Cartouche en wie er gezien had, springlevend, wat zou de vastelovend en de vastelovensmuziek ohne Cartouche zie je. Dames en heren, ik kon nog aankondigen een vrouwke dat al heel lang in het vak zit en dat de muziek combineert met heel veel goede doelen. Want zo is zijn motto, als zijn hart klopt voor de muziek, dan klopt het ook voor die vriend. Uit Sinveld, Schilvold, is hij Marleen Mols. En we gaan schunken nu. Einmal am Wein und dann zu zwei alleine sein. Einmal am Wein, beim Gläsel Wein, beim Mondenschein. Einmal am Wein, du glaubst die ganze Welt ist dein. Es lacht der Mond zu jeder Stunde, das kranke Herz, es
und das, ja, das ist uralt. Kuss, Schluss und sonst noch was, das kennt man bald. Denn seit mehr als 1000 Jahren hat ein jeder mal erfahren, ganz ohne Liebe kann man nicht durchs Leben gehen. Und da hilft auch keine Reue, man fällt immer rein aufs neue. Liebe, ja Liebe, die ist immer wieder schön. Liebe, ja Liebe, die ist immer wieder schön. Ein Prosit der Gemütlichkeit. Ein Prosit der Gemütlichkeit. Prost! Dankjewel! En wie het volgende nummer, daar komen we natuurlijk in de vingergebroeken, let op. Want deze vinger dat ik naar onder heet, zo. Dan zeggen we in gansschulpen, hup, tada, kunnen we dat ene keer oefenen. De vinger gaat naar onder en dat doet je met gewoon nog. En we zingen dan, hup, tada, da, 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 hup, tada. We zijn er helemaal klaar voor, laten we maar gaan. Und mit dem Ton nicht noch, wir so gehört, tada, kommt du die Krähen und das wieder hüpp, tada, die Knäcke auf die Gang, wir so das hüpp, tada, mit Karneval. Noch ist! Wir so hüpp, tada, und mit dem Ton nicht noch, wir so gehört, tada, kommt du die Krähen und das wieder hüpp, tada, die Knäcke auf die Gang, wir so das hüpp, tada, mit Karneval. En nu kom we springen! Ja, maak weer een liedje met het nieuwe ideetje. En de dansgaat het mot, lekker los en lekker vlot. Giet nou mee en doe ik nog, doe er goed en zing het nog. Zo zit weer de ganse tent hier op de kop. Weer door hup, tada, kom mee en doe ik nog. Weer door de hup, tada, kom door die krijgen doen. Dus wie de hup, tada, die lekker los te gaan. Weer door de hup, tada, met carnaval. Springen! Ja, wir hebben het begrepen en is om ons hier gekeken. Yes, het zit er lekker in en zo huurde het ook de zin. Doe de arm nog omhoog, zwaaien veren in de bal. Ja, ik dacht dat dit eraf en robala. Kom mee! Weer door hup, tada, kom mee en doe niet nog. Weer door de hup, tada, kom door de krijgen doen. Dus wie de hup, tada, die lekker laat die gaan. Weer doen dus hup, tada, met carnaval. Springen! Het geeft gouden gulpen! Weer door hup, tada, kom mee en doe niet nog. Weer door weer hup, tada, kom door de krijgen doen. Dus wie de hup, tada, die lekker laat die gaan. Weer doen dus hup, tada, met carnaval. En nu? Tada, kom mee en doe niet nog. Weer door weer hup, tada, kom door de krijgen doen. Dus wie de hup, tada, die lekker laat die gaan. Weer doen dus hup, tada, met carnaval. Weer door hup, tada, kom mee en doe niet nog. Weer door weer hup, tada, kom door de krijgen doen. Dus wie de hup, tada, die lekker laat die gaan. Weer doen dus hup, tada, met carnaval. Gulpen, bedankt! Tja Marleen, dankjewel. Wat wordt het leuk om nog eens die Duitse slagers te huren. Die zongen van vroeger omdat we Heerlijk, geen hè? Limburgse houden. Maar nu hand voor er genoeg. En dus kunnen we ze laten huren. Dat dacht ik, hè. Rob, de volgende artiesten, die zijn uit Hulsberg. En ze stond te trappelen hem op te draaien.
Al 13 keer op het LVK en gans Deksgraats niet de winnaar. Met dit jaar waren ze verdienstelijk 5e. Verkennen ze vooral van Onger dan luchtske schmink. En hoe zit het bij dich? Hij ziet voor u de geliefde. Hey, groepen! Hey! Oh. Vader vastelovend, hij steekt op en heft de vinger. En alle ogen zijn op hem gericht. En zet tegen zijn nog een slag, nu loester even gingen. Hier komt de laatste Lize, wordt verricht. De vastelovend geeft ons aan de brie. Dus pak die heisje op en nu loester hier. Geef het door, dat vastelovendschuur. Proberen in de harten te ontsteken. Geef het door, dat stuk van de sculptuur. Nog in een beetje leven niet ontbreken. Al is het wel een hart van die vlakker in de wind. Het kleinste vlankje twinkelt in de ogen van de kind. Geef het door, dat vastelovendschuur. Zal branden ieder jou voor een paar weken. Een lopend vuurtje geeft het nu door de provincie, wat vader vastelovend het gezag. De volksleider op de allerjongste generatie, nog sneller en nog forscher als verwacht. En iedereen heeft zijn steentje bij, wat vastelovend geeft ons aan de brie. Geef het door, dat vastelovendschuur. Proberen in de harten te ontsteken. Geef het door, dat stuk van ons cultuur. Mag in de mensje leven niet ontbreken. Al is het maar een hart van die vlakken in de wind. Het kleinste vlankje twinkelt in de ogen van de kind. Geef het door, dat vastelovendschuur. Zal branden ieder jaar voor een paar weken. En vader vastelovend verheugt zich op die dag. Zijn boodschap is begrepen, zijn missie is geslaagd. Dan is dat de stekske, dat krijgt van hand tot hand. Van vasteloven schekske, nog gekske, in het Limburgs land. Geef het door, dat vastelovenschuur. Proberen in de harten te ontsteken. Geef het door, dat stuk van ons cultuur. Mag in de mensje leven niet ontbreken. En doe je allemaal. Geef het door, dat vastelovendschuur. Proberen in de harten te ontsteken. Geef het door, dat stuk van ons cultuur. Mag in de mensje leven niet ontbreken. Al is het daar een waard van die vlakken in de wind. Het kleinste blanke twinkelt in de ogen van de kind. Geef het door, dat vastelovendschuur. Zal branden ieder jaar voor een paar weken. Zal branden ieder jaar voor een paar weken. Dankjewel jongens. Ja, en ik ga me echt geen moeite doen om uit te leggen wie de volgende artiest is. Want die heeft hij ontiegelijk veel fans. En ik heb het over niemand anders dan Dom en Dol. Jawohl! Hey! Voor vieren, hey, allemaal billet, carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal billet, carnaval, springen! La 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 la. Voor vieren, hey, allemaal billet, carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal billet, carnaval, la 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 la. Voor carnaval zijn wij geboren, Handos heetje Ravoloren, lachen en zingen, dat is leven. Hop, dat kan ons zingen, wir nehmen. Haha, yeah, haha, yeah. De Stimmung wird hier, doch mit Freunden vieren. Haha, yeah, haha, yeah. Voor Spaß heen te maken en zingen te zang. En allemaal.
voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, springen, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Carnavalistenstukken samen. Was was een grote maken. Hoppa! Onze tijd is weer gekomen. Hey! Onze vinger vastgelopen. Haha, yeah, aha, yeah. De stimmung geht weer, dan met de vieren. Haha, yeah, haha, yeah. Was was een te maken. En zing het eens en allemaal. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Der ist voor ons fenomenaal. Voor vieren, hey, Carnaval. Klatschen den Springen durch den Saal. Voor vieren, hey, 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 Carnaval. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, springen. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Voor vieren, hey, allemaal mee, hey. Carnaval, la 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 la. Hoppa! Ja, lief jongen, lief Mädchen. Ja. Wil je nou weer een programma? Wil je nou allemaal zusammen schonkelen? Het geht los. Nimm dich allemaal Ehre. Jawohl. Es geht los. Ja. So. Janse Limburg schonkelen. Come on. Ich will dich nur allemaal hören. Wir schonkelen. Kommando, es geht los. Hey, ho, hey, ho, hey, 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 hey. Wir schonkelen nach links, links, links. Wir schonkelen nach rechts, rechts. Wir wünschen mit rundgedreht. Achtung, da mag wer Waffe. Wir schonkelen nach links, links, links. Wir schonkelen nach rechts, rechts, rechts. Wir wünschen mit rundgedreht. Hoppa, wer hat Spaß an Karneval? Wir schonkelen in den Tag, Ehren, Ehren. Alle schonkeldommen. Hey. Okay, arrangieren, doch wir kriegen Ehren. Hoe nog veel wärmer. Yo. Hauptsache, wer hat Spaß, doch ist es egal. Ja, zie je. Stuur maar je lippen. Okay, ihr könnt die Gruppe wer Alarm, Alarm, Alarm. Wenn du alle mal zusammen. La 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 la.
ist der Wahnsinn. Das ist Limburgisch. Hey! Ja, lieb Junge, lieb Mädchen. Hey, nu, singen wir das alle mal zusammen. Und Nicolando, Inge, 2, 3. La, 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 la. Achtung! La, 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 la. Was schon kleiner links, links, links. Was schon kleiner rechts, rechts, rechts. Mir wird schon mit rumgedreht. Opa! Wer hat Spaß an Karneval? Was schon kleiner links, links, links. Was schon kleiner rechts, rechts, rechts. Mir wird schon mit rumgedreht. Achtung! Da mag wer mal was schon kleiner links, links, links. Was schon kleiner rechts, rechts, rechts. Mir wird schon mit rumgedreht. Opa! Wer hat Spaß an Karneval? Was schon kleiner links, links, links. Was schon kleiner rechts, rechts, rechts. Mir wird schon mit rumgedreht. Achtung! Da waren wer war. Was schon kleiner links, links, links. Was schon kleiner rechts, rechts, rechts. Mir wird schon mit rumgedreht. Achtung! Da waren wer war. Fantastisch, Stille! Wir sind die Gruppen! Und du, oder alle wollen zusammen singen. Ta-ta-ta-dum! Genau. Ich mag so gerne Kickers und Kickers up! Hey! Alle! Alle Jungen! Kiekers heen, kiekers daar. Ja, Nummer! Wer sind wer am Ich Dorf? bin weg da! Kiekers heen, kiekers daar. Ja, Nummer! Gulle kiek naar daar. Ich ging noch eine Gruppe! Das ist uns alles ganz egal, wer jünte zusammen springen. Bringe! Wer fangen an den Tanzen, im Morgele jeden nur singen. Wenn du allemal, ta-ta-ta-dum. Ich will dich hören.
Dom en dul. Ja, de hand van helaas het dit niet vuur voor het toegaben. Of we gaan weer met het programma, dames en heren. En we gaan van het Belsch en Kelmis naar Venrooy. Want dat is een duo dat flink aan de weg aan timmeren is. Wie kent niet dat chique en mooie liedje ons bestaan. Hij zijn voor u Bjorn en Mieke. Goedenavond, Gulpen! Hey, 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 hey! Voelde jij het van binnen, dat ritme in uw hart? En als het werkend beginnen, ja, dan maakt het extra vaart. Dat is dat ene moment wat iedereen weer raakt. Werd geraakt, dus gewend aan wat de vaste loven maakt. Wat van binnen zit, dat geeft ons extra wit. Het brengt een allermooiste dag. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het zingen en het brengt ons bij elkaar. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het springen op het ritme van ons hart. Jongen dansen op het ritme van het vaste lovenshart. Ik gooi ze nog een paar tips weg, hè. Echt hoor, het komt nu door eigen. Laat het zien nou het weer kan. En ben vooral niet te verleggen, dan geniet iedereen ervan. Och, dan zullen we wat beleven, nog mooier dan gehoopt. En met het ritme deur te geven, voelen we dat alles klopt. Wat van binnen zit, dat geeft ons extra pit. Het brengt een allermooiste dag. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het zingen en het brengt ons bij elkaar. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het springen op het ritme van ons hart. Jo, we dansen op het ritme van het vaste lovenshart. Vaste loven maakt, de vaste loven maakt. Gans Limburg aan het zingen en het brengt ons bij elkaar. Vaste loven maakt, vaste loven maakt. Gans Limburg aan het springen op het ritme van ons hart. Jo, we dansen op het ritme van ons vaste lovenshart. Hey, dankjewel, dankjewel. Ja, en het weer net al gezet. We gaan terug naar vorig jaar. De ballad waarmee op het LVK hebben we geschitterd vorig jaar. Dus we gaan allemaal inhaken. We gaan middijnen van links naar rechts het ganse plein hier in Gulpen. Oostbestaan. Dinsdagavond. Het zit er bijna op. Dus ja, de tranen beginnen te komen. Ik weet het nog goed, dat gij er zo stond. De confetti en de vlinders vlogen in het rond. Arm in arm, wij voelden ons riek. Het is weer vastelovend als ik naar ook kijk. Dat
gevoel is gebleven. We zien samen weer hier op precies datzelfde plekje als de allerrustigste keer. Nooit, nee nooit, wil ik al laten gaan. Nooit, nee nooit, zullen we dit overslaan. Nooit, nee nooit zal dat gevoel nog overgaan. Dit vasteloven, dan vieren wij ons bestaan. En waar zien al die verliefde mensen? Ik zie ze al. Die elkaar ontmoet hebben op de vasteloven. Kijk toch, daar staan ze. Ik zie het nog voor mij, den lag op de mond. Ik was ziek van de kriebels, maar het vulde de zon. Gedanst en gezongen en gelachen met ook. De mooiste vasteloven, den vieren we nou. Dat gevoel is gebleven. We zien samen weer hier op precies datzelfde plekje als de allerrustigste keer. En ik wil jullie huren, komt ie. Nooit, nee nooit, wil ik al laten gaan. Nooit, nee nooit, zullen we dit overslaan. Nooit, nee nooit zal dat gevoel nog overgaan. Dit vasteloven, dan vieren we ons bestaan. En al die verliefde mensen, daar kent ie. nooit, nee nooit, Wil ik al laten gaan. Nooit, nee nooit, zullen we dit overslaan. Nooit, nee nooit zal dat gevoel nog overgaan. Dit vasteloven, dan vieren wij ons bestaan. Dit vasteloven, dat vieren wij ons bestaan. Dankjewel Gulpen. Dankjewel en een fijne vastelovensdinsdag nog. Bedankt, hoi hoi. Dankjewel Bjorn en Mieke. Heerlijk nummer. Een melancholisch nummer. Maar nu gaan we niet het melancholisch doen, we gaan het serieus doen. Heel serieus. We gaan namelijk de 4 finalisten erbij holen op. Dat is een goed idee. Ja. Daar zijn ze. Dames en heren, we gaan bekendmaken bij de vastelovensvierder van 2014 zal worden. Dat weet toch wel even gans spannend. En we moeten er ook even nog bij vertellen wat de prijs zijn. Want ik zie er 2 heren op de achtergrond die al ook er best een beetje bij mogen komen. Jean-Paul Rutte zie ik daar met het beroemde beeldje. En ik zie in de vuurzitter Tjeu Severins met de reischeck. En daar moeten we een beetje bij vertellen. Daar ziet het er ook al staan. Hè? Belevingsreizen, couleur lokaal. Van der Bies had een nieuw concept bedacht. En daarom gaat de winnaar van u niet alleen met het prachtige beeldje er vandoor. Maar krijgt dus ook een reisje naar het halfvaste bal van Stavelo. Want er is namelijk een grote confetti-parade. En die parade gaat hier bekijken. Maar niet alleen, daar gaat een ganse bus met carnavalsvrucht van u. Dat is ook een geweldige chique dag. Neem dat van mij aan. Maar, wie gaat dat worden? Voorhand trouwens er ook nog een filmpje van, als het goed is, van Stavelo. Dan zou dat langzamerhand moeten verschijnen. Spannend, wie gaat het worden? Hè? Wie gaat het worden? Heb ze zenuwen? Nee. Dich? De vastelovensvierder. We gaan met de vastelovensvierder meteen door. Van het jaar. Oei. 2014 is geworden. Ramona Smets. Ja. Hartstikke verrast. Proficiat. Maar zeker.
Alsjeblieft, dat is het beeldje dat erbij huurt. En daar komt de check-oog erbij. Ja, dan moeten we nog eens even keer een geweldig vuurklatje voor die 4 finalisten. En de 3 die het niet gered hadden. Helaas, maar ze gunnen het ongetwijfeld de winnares. En dan weer de felicitaties over en weer dan nu uitgereikt. En dan wens ik tegen fantastisch veel plezier. Niet alleen met het beeldje, maar ook met die confetti-parade in Stavelo. En er werden nog wat foto's gemaakt. En dan kunnen we hier toch langzaam weer gaan met het programma. Ja, want het is een eigen feestje erop. Toch? Ja, en misschien is het wel leuk. Wat bleef? Voetleggen? Wees het zwaar? Oké. Dan moet even op de foto, kijk eens door. Maar vier kondigen gewoon de volgende artiest aan. Ja, we kondigen gewoon de volgende artiest aan. Want ja, we zijn nog lang niet veerdig. Want hoe een feestje is, daar huurt nog een artiest. En dat is geen andere. Die wat in de zaal of het Gansplein hij op zijn kop kunt zetten. Hij is het Romein, Big Benny! Dat komt Geweldig zeg. Even die handen omhoog, even over die handen omhoog. Hoe zijn die handjes? De oven was jong, de ligt de eerste al doen. En de eerste smaak altijd nog weer. En mijn meidje zo schoon, zag er losse niet doen. Want we blieven vanavond gaat langer. Laat ik even horen aan. Langer, we blieven vanavond gaat langer. Langer, we blieven vanavond gaat langer. Zo'n keer op de bühne, maar ik vind het soms zien. Als mijn optreden weer is gedaan. Want het zit in mijn bloed en de stemming is goed. Dan zing ik gewoon nog gaat langer. Langer, dan zing ik gewoon nog gaat langer. Langer, dan zing ik gewoon nog gaat langer. Naar het schoon is niet te rood is, het feest is nog lang niet verliefd. Langer, weer liever vanavond en langer. Jazeker. Kun je even meer microfoon kiezen, jongens? Hé. Ja, dit is goed. Oh, even meer microfoon, kijk dat. En dan worden die handen omhoog, je hoort die handjes. Maar dan kunt het niet spiet, iedereen een ziet. Dan heb ze de laatste gedronken. Voor ze leven neer, is daar boven geen bier. Anders leef ik nog liever gaat langer. Langer, dan leef ik nog liever gaat langer. Langer. Naar het zon is niet te dood is, het feest is nog lang niet verliefd. Langer, weer liever vanavond gaat langer. Hop, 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 hop. Ja, dit klinkt goed, dit klinkt goed. En nu even samen daar. 1, 2, 3. Langer. Schat, proficiat hè. Geef hem nog even een applausje. Oké, dames en heren, het volgende liedje, dan moet ik rustig de Bibel mee. Ik maak dat niet zo deur. Het volgende liedje moet je weer even helpen. Dat liedje heet gewoon No End.
Geen hoofdtaak alleen maar te zingen. Nou en. De lups op een begrafenis. Achter de verkeerde kist. Nou. Oké, nog maar even de woorden erin, jongens. Even de handen omhoog. Allemaal mitzweven links, rechts. Gaas er gewoon aan. Ja, dit gaat super. Dit gaat super. Let op, hè. Lupse puisten bieden vliegt. En dus ze echt de knapste niks. Nou, dan kunt eraan, zingen aan. Nou, en. De lups op een begrafenis. Achter de verkeerde kist. En dan nog even horen aan. Nou, en. Door je zak en een dikke kop. En de paracetamol is op. Met z'n allen zingen. Nou, en. Slotte blikt die nu vriendin, ook nog geen vent te zien. En wat zeggen we dan? Nou, en dan gewoon die handen omhoog, gewoon die handen omhoog, en dan gaan we. Nee, niet alles in het leven. Geef die gaafjes toe dat wil. Geef die ook een schatser leven. Doordat je kakkoes toe van is. Geef al die zonneschien. Geef al die zonneschien of regen. Dus is het soms ook waar en shit. Ja, nou wel. Al wil de avond toe eens tegen. De lange dag wil dit weer mis. Oké, dan op voor de dames. Alle dames, dames. Kun ze bieden dokter aan. De hupste string verkeerd normaal. Dames zingen. Nou aan. Lekker mokkel Angeloes. Die wil opstaan en sprong naar hoes. En door de geuren aan. Nou aan. Zeg je dat mijn breuken mee. En mijn beste vriend bedriegt. En zingen. Nou aan. Voor de mannen, voor de mannen. Op pils gehad, maar toen verleerd. Nu moest pissen, maar het eens en neer. Ja, nou aan. Nou aan. En doe die handen omhoog, hou die handen omhoog en de over. Nee, niet alles in het leven. Kijk die gaafjes, doe dat wil. Kijk die ogen, schat er neven. Door al die kakkoes toe van hils. Ja, nou wel. Al wil de avond toe eens tegen. De lange nacht wil dit weer met. Jullie op de gewoon wat, la la la. Ja la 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 la. La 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 la. Ja la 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 la. Ja la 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 la. Ja, doe het. Al wil de avond toe eens tegen. De lange nacht wil het weer mis. Al wil de avond toe eens tegen. De lange nacht wil het weer mis. En wat zeggen we dan gewoon? Noah! Gewoon Noah! Alsjeblieft. Zo hè. Dames en heren, leef vastlopen, leef gulpen. Ene dag niet gelachen, is ene dag niet geleefd. Kiem elkaar even naar ogen. Pak de aansteker, steek de buurman op branche. De handen omhoog, allemaal die handen omhoog. En ga er gewoon aan. Ja, dit is mooi. Dit is mooi. Ik weet nog heel goed wie ik nog een manneke was. En ik met vervolgen zoet. De wereld was enorm en nog zo onbekend. Ik zoet wie mijn mam op de schoot. Waarom is het nu duister
En hoe is de zon? Man, komt de zon morgen terug? En de man zei ja zeker, ze was iedere dag. Dus maak ik nu maar niet zo druk. En dan gaan die handjes ook even, maar die handjes. Laat toch eens de zon geeft machine, dan zingen de vogeltjes ook weer verdiend. Laat toch eens de wolken verdwijnen door de nacht, dan straalt in gezicht. Ja, nu lacht toch nog eens naar mij. Nog vallen en opstaan steeds op eigen been. Dat zich goed, maar vindt ze niet meer zo schoon. Als de zon voor dich weer eens ondergegaan, dan weet ik nu wat ik moet doen. Ik heb eier, ik heb wiezen, heb van alles geprobeerd. Soms had ze plezier, soms ook niet. Ik weet wat ik doen moest, want ik heb geleerd. Ik zal lachen als het even gaat. En dan gaan we misschien nog wat aan. Lach toch eens, de zon geeft machine, dan zingen de vogeltjes ook weer verdiend. Lach toch eens, de wolken verdwijnen, de lach, dat straalt in gezicht. Ja, nu lach toch nog eens naar mij. Dan giet ze een zon en maakt ik niks vies. Of was het nog veel weer te zien? Je moest eerst eens kijken voor die eigen deur. Iedereen giet water verdienen. Yeah. Lach toch eens, de zon geeft machine, dan zingen de vogeltjes ook weer verdiend. Lach toch eens, de wolken verdwijnen door de lach, dat straalt in gezicht. Ja, nu lach toch nog eens naar mij. Lach toch eens, de zon geeft machine, dan zingen de vogeltjes ook weer verdiend. Lach toch eens, de wolken verdwijnen door de lach, dat straalt in gezicht. Ja, nu lach toch nog eens naar mij. Ja, nu lach toch nog eens naar mij. Dankjewel. Hoi. Dankjewel, Big Benny! Veel succes met de filmvereniging in Ahoy! Tja, dat wordt Big Benny. Maar nu gaat het toch wel gans kot op 12 uur aan. Als je gewoon ze kunt op zich, dames en heren. Oeh, en de vasteloven is bouw voorbij. Maar dat kan niet zonder dat hij nog één dame is geweest. Tuurlijk! Ger zien we hem nu de bühne opkomen. Beppie Kraf! Hey Galpen! Heb je er nog even zin in? Oké, dan spreken we af. Als ik draaien, dat we allemaal gaan draaien. En als ik zeg draaien, wat terug. Afgesproken? Dan gaan we het leuke zoeken. Laten we gaan. Kom, blijf niet zitten, poes de zit. Als het leven niet meer werd, want het leven dat is schoen. Maar de moest het zelf doen. Heel veel lui beseffen niet wat het leven in zich heeft. Iedereen krijgt hij de kans en daarom zeg ik dans. We spreken hij toch allemaal in voor dezelfde taal. Dan hebben we weer een schot voor stond. Kom, laat het dansen gewoon draaien. En terug. Geweldig. Man die heeft dus goed geleerd, die levensles van niet verkeerd. Als het goed zijn tegen zit, de andere dag valt het weer net. Daarom zeg ik hier op hier, dank over zijn leven hier. Die vrouw is niet voor niks wie weet, dus kom en dans met hem. De mooiste in het leven, het schoen en altijd zoeken, blijft al
De lachen van Europeën, nou dat is toch iedereen. Werk het oets op 10 de mot, denk dan Anneke weer op. Die teksten zit dan niet gezag, niks is schoen dan wie te lach. Dus is niet geschien, dan niet meer vriendelijk gezien. De mooiste in het leven, het schoenen altijd zoeken, blijft allemaal altijd zoeken. Nou het leuke, het leven is een feest en op feesten was te dansen. Kom maar, geef niet in hand. De mooiste in het leven, het schoenen altijd zoeken, blijft allemaal altijd zoeken. Nou het leuke, het leven is een feest en op feesten was te dansen. Kom maar, geef niet in hand. Oh, wat heb je fijn gedraaid. Heb gewoon de zin in te jonkelen. Doe maar een liedje wat je allemaal kent. In. Die bedoel ik. Oh, jonkelen. Op die heb ik lang gewacht. In veel jaren van mijn leven. En ik had nooit meer gedacht dat ik dit nog zou beleven. Die keek me al en toen wist ik, dit is de man voor het leven. Die wist de woorden voor mij, gewoon die mijn leven geven. In de hemel, in de hemel, in de hemel wil ik niet met die. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde, die sticht woenstrots, ruim een hemelsgevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. Oh jongens, dat kan helder en koer. Kom op! Op die ben ik zo verleefd. Heel de wereld mag het weten. Gevoel dat ik zweef. Nee, ik kan dich niet vergeten. Ik wil met die lachen en zingen. Delen het leven en het leed. Ik wil met die dansen en springen. Tot in alle eeuwigheid. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik mich met die. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde, die sticht woenstrots, ruim een hemelsgevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. In de hemel, in de hemel, in de hemel voel ik mich met die. Ja, ik voel mich in de hemel, als ik kijk naar die lachend gezicht. En de liefde, die sticht woenstrots, ruim een hemelsgevoel op bij mij. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. En dan zweef ik met die door de hemel, door de zevende hemel met die. Oh, dit is nog lang niet afgelopen, hè? Je hebt er nog heel veel zin in, begrijp ik. Heb je er nog zin in te gaan springen met mij? Laat de zon in de dag, laten we komen. Kom op, springen. La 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 la. Die hand, die lach, de bleek gezicht, de regels van een schoengedicht. Oh, het ligt zo goed, maar toch is
nog wink. Een stuk muziek wat prachtig klinkt. Of het liefst zo goed, maar toch is het de wonder. De helden die ons niet weet. Het leven gaat zo gauw voorbij. Laat de zon in die hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Het doet maar geen leven. Dus geniet van het leven. Kom op, zullen we dat huren? Laat de zon in die hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Het doet maar geen leven. Dus vergeet niet te leven. De zee, het strand, een zomernacht. Een hemel vol met sterrenpracht. Ach, het liefst zo goed, maar toch is het een wonder. En geef het even niet zo goed, verleer dan niet zo gauw de moed. Niemand anders verkocht, geloof in het wonder. De helden die was niet idee. Het leven gaat zo gauw voorbij. Laat de zon in die hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Het doet maar geen leven. Dus geniet van het leven. Laat huren. Laat de zon in die hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Het doet maar geen leven. Dus vergeet niet te leven. Wees er niet gelukkig, hebste soms verdriet. Alles komt weer goed, vergeet dat niet. La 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 la. La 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 la. La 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 la. Geniet van het leven. Nog één keer. Laat de zon in die hart. Ze schijnt toch voor iedereen. Het doet maar geen leven. Dus geniet van het leven. Dank u wel. Dank u wel. Ik geloof dat het dat was. Nee, was het dat nog niet? Zullen we er nog één doen? En pak u vast. We gaan schonkelen, we gaan springen. En we beginnen met een liedje wat je al heel lang kent. Ik ben zo verliefd. Kom op, bewegen. Ik ben zo verliefd. Hartstikke verliefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd. Ik ben zo verliefd. Hartstikke verliefd. Als ik dich zie, ben ik blij dat ik leef. Ik ben zo verliefd.
Hoi allemaal. Dankjewel, Beppie. Dankjewel. Oh. En daarop. Heb ze de zakdoek bij de hand? Nee, had ik niet. Ik ga binnen. En dat weiger ik ook eigenlijk. Kijk. Kom eens, ik wil eigenlijk graag in de zat ook. Ja, ik gewoon niet. Ik heb hem weggeduwd. Maar, lief kijkers. Beste vastelavond gekkenij op de meren de Gulpen. Pak er een zakdoek. Want het is zoiets. Nog een paar minuten. En dan is vastelavond 2014. Dan zit het er weer op. Ach, en dat is zo erg natuurlijk. Heel Gelukkig komt er weer een nieuwe aan, maar dat duurt nog even. Maar ik wil nog een paar lui even erbij holen. Kijk, hé, daar komt het masker. Oh, dat is chic. Maar ik wil ook even erbij halen 2 wethouders van de gemeente Gulpen-Wittem, de heren Piet Frans en Jan Bormans. Kom even erbij. Ik wil ook even erbij halen deputé Noah Lebens. Fantastisch dat hij zit. En natuurlijk ook Joyce Stevens als vuurzitter. En ze noemen zelfs Beppie weer even met truc. Dat is fantastisch. Want we gaan nu langzaam echt het masker oploten. En dan is de vastelavond voorbij. En als jullie gewoon zich kunt draaien. Deputé Noël Lebens, die had de schier. En de schier geeft dadelijk de ene om die ballonnen echt de log in te laten gaan. Zou we eens met z'n allen gaan tellen. Gewoon van 3 naar 1. Let op, daar gaat voor. 3, 2, 1. En door. Dag Greta. Van winken allemaal. Oh. Hoi. Adieu, vastelavond. Tot volgend jaar. Oh, de dodenmars. Oh. Angelina. Lieflui. Mooi. Geef nog één keer een groot applaus voor de organisatie van de grote Gulpener vastelavondsfinale hier in Gulpen. Hoi. Maar ook voor alle artiesten. En ook allemaal aan uzelf. Geen wat super. Dames en heren, en ook heen voor de televisie. Het zit erop. Bedankt voor het kijken, bedankt voor het heizien. En ik zou zeggen, het geht ik goed. En als God bleef, kan scheren, we zitten anger jaar. En dan weer de tijd voor nog één artiest. een artiest. En dan mag je toe aankondigen. En dat kunnen we niet boeten, hè. Dames en heren, geef hem een groot applaus. Hij is onze Frans Kronenberg. Goedenavond Gulpen. Goedenavond Limburg. Herkes. We gaan zwaaien. Waar zijn die handjes? Het mooiste carnavalskoer van gans Limburg hier op de maand in Gulpen. En dan gaan we voor. Hoeveel boten op de Rijn toch altijd zo lastig door. Zonder ruzie, zonder chagrijn, wat blijft het toch altijd schoon. Als de nu professor bist of werkt op de fabriek. Als de schoen of lelijk bist, heel mager of te dik. Tot bezig versteht, is wat leven im Geld. Staat verein gereid, en dat liefde en leid. Het eind, zo wie het wil. Het eind, zo wie het. Hoe zijn die handjes? Zing met eind, dat is toch zo fijn. Wat zing ik in iedereen? Zeker in de muziek.
is het enige lied. Dat is een wereldtaal voor allemaal. En nu gaan we zingen. La la la. Geweldig. Let op, nu alleen de dames. Heren, und jetzt die Kanone. Een koers over te drijven. En hoe weer te samen. Tot me zich versteht, is voor leven een geit, staat verenigd, en dat liefde en leid, het eind, zo wie het wil, het eind, zo wie het, en ik hier, die had ik geslagen. Zing met mij, dat is toch zo fijn, wat zingen geen iedereen. Zeker in de muziek is er enige lied. Dat is een wereldtaal voor allemaal. Bedankt, tot volgend jaar. Zeker in de muziek is er enige